Deze panelen zijn inmiddels klaar. Elk verbeelden ze een scène uit het liefdesverhaal van Floris en de Blanchevloer. Een eeuwenoud liefdesgedicht over een verboden liefde tussen een christelijk meisje en een moslimkoning. Het werd geschreven door de Belgische dichter Diederik van Assenede. Floris en Blanchevloer die horen tot een verschillend sociaal en religieus weefsel. Hij is moslim, zij is christen. Zij is christen, dus de echte liefde overwint alle moeilijkheden. De 90 borduursters die aan het tapijt werken, verrichten een heus monnikenwerk. Wel meer dan 1000 uren werken sommigen aan één tafereel. Het zijn heel veel borduursteken, behalve het kruissteekje. Dus steelsteek, holbijnsteek, platsteek, fantasiesteken gewoon. En ondanks zoveel ervaring wordt er nog steeds wel eens in de vinger geprikt. Niet zo dekkers, maar het gebeurt wel hoor. En dan is het paniek, hè? Want er mag absoluut geen bloed op dat linnen komen. Enna Ranschaar uit Sas van Gent heeft inmiddels al een doek afgeborduurd. Ze deed dat samen met Nelly de Kraker uit Zaamslag. Die buigt zich intussen alweer 2 jaar lang over een andere afbeelding. Ze doet het met liefde, maar soms... Soms denk ik ook wel, ik wou het klaar was. Maar je houdt gewoon vol, want het moet af op een of andere manier. Dus het is een kwestie van de knop omzetten en verder borduren. En wanneer iets dan goed lukt, zoals het borduren van een doorschijnend jurkje, dan geeft dat een geweldige kick. Het is een soort tulle. En om dat op dat doek over te brengen, dat je er doorheen kan kijken, dat het toch min of meer driedimensionaal wordt, terwijl je maar tweedimensionaal borduurt. Ja, dat vond ik heel moeilijk. Maar ik ben er ook wel trots op dat het gelukt is. Het borduurproject is dan wel een Belgisch initiatief. Het is een bewuste keuze om ook Zeeuws-Vlaamse borduursters mee te laten doen. Zeeuws-Vlaanderen hoorde vroeger bij Vlaanderen. En Diederik van Assenede was een ambtenaar van de graaf van Vlaanderen. Dus het was ook zijn werkgebied. Hè. Ruim 80% van het tapijt is nu klaar. Het einde komt in zicht. Al gaat het door de coronacrisis wat langzamer dan verwacht. Misschien eind dit jaar, misschien volgend jaar. Dan kan de hele wereld naar Assenede komen om het liefdesverhaal te leren kennen. Het wandtapijt moet dus voor onze gemeente en onze streek, voor de grensoverschrijdende streek, dus ook een toeristisch vehikel worden. Het is dus de bedoeling wel van een vaste standplaats te hebben, waar het tapijt blijvend kan bezocht worden door scholen en toeristen en mensen die geïnteresseerd zijn. De borduursters moeten dus nog even door. Het idee dat hun steekjes nog heel lang te zien zullen zijn, helpt daarbij. Ja, het is net als je een boek schrijft, hè? Dat blijft ook voor altijd. Tenminste, altijd. En dat is met dit ook zo. Het is een project wat bijna onsterfelijk is. Ja.